Ze namen hun lampen wel mee, hun lampen had olie, maar ze namen geen extra olie mee. Maar de verstandige meisjes, en terwijl ik lees, denk na, ben ik een dwaze meid of ben ik een verstandige meid? Ben ik een dwaze jongen of een verstandige jongen? Ben ik een dwaze man of een verstandige vrouw? Ben ik een verstandige man? Ben ik een verstandige vrouw of een dwaze vrouw? Maakt niet uit. Vul in. Maakt wel uit, maar vul in. Vandaag, het gaat om nu. Terwijl de Heer ons aanspoort, zoek de dingen die boven zijn. Zoek de dingen die boven zijn. Zoek Gods tegenwoordigheid. Zoek Gods heerlijkheid. Zoek om de Heer te prijzen en te eren. Zoek de dingen die boven zijn. Leef als kinderen van God. Leef als mensen die naam zijn geschreven in het boek des levens van het Lam. Leef als wederom geboren kinderen van God. Dank u, Jezus. God is goed. Heer, wij prijzen uw naam. Heer, wij eren uw naam voor uw heiligheid. Uw naam wordt geheiligd. Heer, u hoort ons zingen over uw heiligheid, over uw liefde. Dat wij uw glorie hebben toegezongen, Heer. Uw heerlijkheid, uw aanwezigheid. Dank, Heer, dat u er bent, Heer. Dank, Heer, dat u uw kinderen bijstaat en zegent. En daarom, Heer, wij eren uw naam, dat uw heiligheid in ons midden is. Dat uw kinderen door uw bloed gereinigd zijn, Heer. Dat u er bent met uw genade, uw goedheid. Uw koninkrijk onder ons, Heer. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden. Heer, dat uw wil in ons leven zal geschieden. Dat we, Heer, gehoorzaam zullen zijn aan uw tegenwoordigheid. Gehoorzaam zullen zijn aan uw wil, aan uw genade. Heer, het gaat om u, Heer. Om u zijn we hier, Heer. Om u te verhogen, om u te prijzen, Heer. Niet om de mensen te behagen. Niet om de mensen te vertellen hoe geweldig we zijn en hoe mooi we zijn. Maar, Heer, om u gaat het, Heer. Dat uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komt over ons, Heer. Dank u, Heiland, dat u doorgaat ook mensen aanraakt. Heer, ook de kijkers thuis, Heer. De vele kijkers thuis, Heer. Dat u hen zegent, Heer, vooral hen die wegens ziekte thuis zijn. Heer, uw genade over hen, uw genade over hen. Dat u hen bijstaat, Heer, dat ze spoedig hersteld zullen zijn, Heer. In de naam van Jezus. Wij eren uw naam, o Koning der Koningen. Want u bent waarachtig. U bent te prijzen, u bent te eren. Aan u de glorie, aan u de dank en aan u de eer. In de naam van Jezus. Halleluja. Amen, gelovigen. Amen. Zullen we de Heer prijzen, gelovigen? Amen. Prijs de Heer, prijs hem. Geef hem eer, geef hem eer, geef hem dank. Geef hem dank, geef hem dank, geef hem aanbidding. Want hij is het waard om prezen te worden. Heer, geef u dank, Heer, en prijs, Heer. In de wonderbare naam van Jezus. U bent te prijzen, Heer. U bent te loven, Heer. U bent te aanbidden. Groot is uw liefde, Heer. Groot is uw trouw, Heer. In de heilige naam van Jezus. Dank u, Heiland. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus.
Heer, we danken u dat ook vandaag u weer zieken zult aanraken, Heer. Maar ons gebed gaat uit naar de zieken die thuis zijn, Heiland. Dat u hen daarbij zijn aanraakt door uw liefde en genade. In de wonderbare naam van Jezus. Dank u, Heer. Dank u, Jezus. Amen. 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 Mattheüs 25, vers 1. En ik lees uit de basisbijbel. Dus wat je hebt boven mag op het scherm staan. Welke vertaling maakt niet uit. Maar ik lees uit de basisbijbel. Het verhaal van 10 bruidsmeisjes. Jezus zei: je kan het koninkrijk van God ook vergelijken met 10 bruidsmeisjes. Die met hun olielampen op weg gingen om de bruidegom op te wachten. 5 van die meisjes waren dwaas of dom. En 5 waren verstandig. Want de dwaze meisjes namen wel hun olielampen mee, maar geen olie. Extra olie. Je weet, in Frankrijk staken ze de oliemaatschappij, bij de oliemaatschappijen. Olievoorziening is heel slecht. En veel mensen naar Frankrijk gaan nemen extra olie mee, benzine mee, in een jerrycan. Maar deze meisjes hebben dat niet gedaan. Ze hadden geen jerrycan misschien. Ze namen hun lampen wel mee, hun lampen had olie, maar ze namen geen extra olie mee. Maar de verstandige meisjes, en terwijl ik lees, denk na, ben ik een dwaze meid of ben ik een verstandige meid? Ben ik een dwaze jongen of een verstandige jongen? Ben ik een dwaze man of een verstandige vrouw? Ben ik een verstandige man? Ben ik een verstandige vrouw of een dwaze vrouw? Maakt niet uit. Vul in. Maakt wel uit, maar vul in. Maar de verstandige meisjes namen behalve hun olielamp ook een kruikje olie mee. Het duurde lang voordat de bruidegom kwam. Let wel, het duurde lang voordat de bruidegom kwam. Daardoor werden ze moe. En ze vielen in slaap. Maar midden in de nacht werd er geroepen: kijk, daar komt de bruidegom. Kom mee hem tegemoet. Al die meisjes, de dwaze en de wijze, allemaal, stonden haastig op. En staken hun lampen aan. Toen zeiden de dwaze meisjes tegen de verstandige meisjes: geef ons een beetje van jullie olie, want onze lampen gaan uit. Maar de verstandige meisjes zeiden: nee, no, want dan hebben wij geen van allen genoeg. Gaan jullie maar naar de winkel om olie te kopen. Maar terwijl de dwaze meisjes olie gingen kopen, kwam de bruidegom. En de meisjes die klaar stonden, gingen met hem mee naar binnen de feestzaal in. Toen ging de deur dicht. De deur ging dicht. De poort werd gesloten. Terwijl die meisjes nog aan het winkelen waren. Later kwamen ook de andere meisjes en riepen: Heer, Heer, laat ons erin. Maar hij antwoordde: luister, ik ken jullie niet. Let dus goed op, gelovigen. Want jullie weten niet op welke dag, op welk moment de mensenzoon komt. Dat is een heel ernstig woord, of niet? Oké. En dit woord is gericht tot de gemeente.
tot de broeders en zusters, tot de gelovigen, tot de kerkmensen, livestreamkijkers. Dit woord is tot jullie gericht, tot ons gericht. Het betreft een van de grootste gelijkenissen van de heiland. De Heer gebruikte gelijkenissen uit je historisch, gelijkenissen in die tijd. Om de mensen op eenvoudige wijze bekend te maken met de dingen van zijn koninkrijk. Maar voor ons is het goed dat wij dit, voor ik verder ga, dat u beseft, het gaat om de kinderen van God, de gemeente. Op weg naar een bruiloft. Want iedereen die de kerk bezoekt en over Jezus gehoord heeft, weet het. Het wordt regelmatig gepraat dat hij wederkomt. Dat hij terug. Iedereen weet dat. Je zal niemand die naast je zit en vragen, weet je dat hij komt? Of men zal zeggen, ja hoor, ik weet het. Het is geen geheim. De bruidegom komt. Dat is Jezus Christus. Dan dit woord. De Heer praat hier over, in een gelijkenis over de eindtijd. De laatste der dagen. En overal in ganse rond der aarde, waar je ook komt, wordt over gepraat. Over de laatste der dagen. Want iedereen merkt, er gebeuren zoveel dingen om me heen. Het einde zal niet ver meer zijn. En iedere predikant, iedere voorganger is zich daarvan bewust. Dat het einde nadert. Men weet niet hoe, men weet niet wanneer. Maar men weet het komt. En met oog daarop praat de Heer. Maar hij praat tot zijn gelovigen, zijn kinderen. Hij geeft een gelijkenis. De bruidegom komt. Want de kinderen Gods kijken niet uit naar het einde van de wereld. Maar die kijken uit naar de komst van Jezus. En hij praat daarover. In dit woord. Oh ja, nog in de inleiding. Dit woord praat over grote blijdschap. Als er mensen, die verstandige meisjes, binnengelaten worden. Maar ook over hartverscheurend verdriet. Voor mensen die de kerk bezoeken. Voor mensen die kinderen Gods noemen. Als die doorgesloten is. Daarom zegt de Heer, we moeten altijd gereed zijn. We moeten geen risico lopen. Maar altijd gereed zijn. Altijd waakzaam zijn. Hij komt op een uur dat ik het niet verwacht. Maar welk deel in deze gelijkenis van de Heer mij bijzonder aanspreekt, is dat deel waar de Heer zegt 5 dwaze meisjes en 5 wijze meisjes, verstandige meisjes. Dus de Heer maakt een vergelijking van 50% om 50%. Als je dat doorvoert, dan zegt de Heer, 50% van de kerkgangers, livestreamkijkers,
is wijs. En gaat die eindstreep halen. Maar 50% is niet wijs. Is onverstandig. Ondanks trouwe kerkbezoek, of niet? Sommigen bezoeken 1 keer per maand de samenkomst, 1 keer per jaar. Als we naar de rij zouden gaan, en de kans is aanwezig dat we naar de rij gaan, alleen de rij aarzelt nog een beetje of ze ons die ruimte geven. Maar als ze ons die ruimte geven, gaan we er naartoe. Dan zie je heel veel mensen komen die 1 keer per jaar naar de rij, naar de samenkomst komen. Maar de Heer praat hier tot de mensen die regelmatig de kerk bezoeken. Anderen komen alleen in de kerk als ze iets moeten doen in de kerk. Dan komen ze. De rest niet aan de orde. Over die komt de Heer niet. Hij komt voor de mensen. Hij praat over die meisjes. Want toen zo de bruidegom kwam, ze stonden op. Allemaal stonden op. En bracht hun lampen op orde. En dat deelt hij die groep 50-50%. En de Heer zegt in Mattheüs 42, wees waakzaam. Wees waakzaam, gelovigen. Jullie zijn belangrijk, gelovigen. Zie, dit deel praat echt tot de kinderen Gods. Laat het goed tot ons doordringen. Lees de strekking van deze gelijkenis. Is duidelijk. Al die 10 meisjes verwachten de bruidegom. Verwachten, dus vertalen naar onze tijd, verwachten de heiland. Alle 10. Zoals wij hier allemaal de Heere verwachten. Hij zegt aan ons, wees dus waakzaam. Want jullie weten niet op welke dag jullie Heere komt. Besef wel, en ik citeer, als de Heer des huizes had geweten in welk deel van de nacht de dief zou komen, dan zou hij wakker gebleven zijn. Dat klopt. Oké. Als je weet een dief komt vannacht bij mij inbreken, dan ga je niet slapen. Je neemt een houten lepel en gaat wachten. Dan zou hij wakker gebleven zijn. En niet in zijn huis hebben laten inbreken. Daarom moeten jullie klaarstaan. Want de mensenzoon komt op een tijdstip waarop je het niet verwacht. Er worden heel veel tekenen genoemd in deze tijd. Heel veel gelovigen. Onvoorstelbaar veel. Je ziet om je heen gebeuren. Elke ramp die plaatsvindt wordt meteen gebracht aan de wederkomst van Christus. Toen de pincode kwam, werd meteen gezegd, de antichrist. Ja, oké. Toen andere dingen kwamen, werd meteen aangehaald. Men haalt meteen bepaalde dingen aan, die met de techniek te maken hebben. Maar de techniek gaat heel erg vooruit. Ja, ik zie het bij mijn vrouw, als met haar loopt, mijn vrouw, en ze gaat shoppen, dan ben ik naast haar, dan zie ik hoe zij betaalt. Zij betaalt niet met haar pinpas, zij betaalt Apple Pay. Haar telefoon doet ze even, haalt ze weg. Heb je betaald, Evelien? Ja, zegt ze. Dan denkt ze, wat is mijn man ouderwets? Maar dingen veranderen of niet? Ik wil enkele tekenen noemen. En niet de tekenen die u allemaal denkt, maar die het woord aanhoudt. En dat staat
In 2 Timotheüs 3, vers 1 tot 4. Bedenk dat de gelovigen het moeilijk zullen krijgen aan het einde van de tijd. Gelovigen, hoor wat het zegt, gaan het moeilijk krijgen in het einde van de tijd. Wat doen mensen nu in deze tijd? Zij volgen de wereld, dan krijgen ze het niet moeilijk. Want ze willen niet moeilijk krijgen. Ze willen van beide kanten eten. Van de dingen van het koninkrijk Gods. En de dingen van het koninkrijk van deze wereld. Maar de Bijbel zegt, bedenkt dat de gelovigen het moeilijk zullen krijgen aan het einde van de tijd. Want, en nu komt het teken destijds, de mensen zullen alleen aan zichzelf denken. De tijd van egoïsten. Geld is het enige wat ze interesseert. Tweede teken. Geld is het enige wat ze interesseert. 3. Ze zullen zichzelf geweldig vinden. 3. Ze vinden zichzelf geweldig. Heb je me gezien hoe ik ben? Dat is deze tijd. Eindtijd. En zich beter voelen dan anderen. Ik ben beter dan jou. En ze willen elkaar overtreffen. Zich beter voelen dan anderen. Andere teken, ze zullen God beledigen. Dat merken we. Ze hebben geen respect voor hun ouders. Ben je al 50 jaar, je hebt ouders, dan moet je ouders respecteren. Wie het eens is met mij, zeg amen. Amen. Dat zijn 35 mensen. Dat is een teken destijds. Ze hebben geen respect voor hun ouders. Ze zullen ondankbaar zijn. Niets zal heilig voor hen zijn. Ook een teken destijds. De mensen zullen niet weten wat liefde is. Volgens hen is liefde gemaakt door Hollywood en Hilversum. Maar echte liefde hebben ze niet. Ze zullen met niemand medelijden hebben. Ze zullen wreed zijn. Ze zullen kwaad spreken over anderen. Is ook een teken destijds. Gaat in 2 Timotheüs 3. Ze zullen kwaad spreken. Ze zullen zich gedragen alsof ze geen verstand hebben. En ze zullen een hekel hebben aan alles wat goed is. Ze zullen elkaar verraden. Ze zullen nooit nadenken voordat ze iets doen. We zijn bijna klaar. In 2 Timotheüs 3 vers 1 tot 4 in de BGT-vertaling. Ze zullen trots zijn op zichzelf. Ze maken liever plezier dan dat ze van God houden. Ze maken liever plezier dan dat ze van God houden. Dat zijn de tekenen die apostel Paulus noemt van de eindtijd. Als ik al deze dingen lees, dan weet ik, we leven in de eindtijd. En de Heer haalt aan een gelijkenis. Waarom? Omdat de vereniging tussen Christus en zijn gemeente, de Heer gebruikt dat in de tijd, wordt geïllustreerd door een bruiloft. Een Joodse bruiloft. Het was een gebruik dat de bruidegom begeleid door zijn vrienden
laat in de avond kwam naar het huis van de bruid. Waar ze op hem wachtte. Ze wachtte op hem. Hij kwam hen tegemoet. En ze waren daar bij het huis van de bruid en wachten op de bruidegom. En hij werd erbij gestaan, de bruid werd bijgestaan door bruidsmeisjes. Zodat ze hoorden dat de bruidegom aankwam. Sprongen ze op en gingen hem tegemoet, hun lampen in de handen. Het was een Joodse bruiloft. Of het nu nog is, weet ik niet, maar het was in de tijd van Jezus. Om hem te verlichten en naar het huis te leiden. En men zegt, in die tijd waren 10 meisjes aanwezig. En de Heer heeft dit gebruikt, was in zijn tijd, om deze gelijkenis te vertellen. Dat was het. En nog een paar dingen, gelovigen, die voor ons van groot belang zijn. En mijn verlangen is dat wij gaan verlangen om dichter naar de Heer te gaan. Ik moest een paar weken terug ergens prediken. Was een andere preek had ik, niet deze. En ik kwam thuis en ik kreeg meteen van een echtpaar een app. Ik zei, pastor, uw preek was voor mij een eye-opener. Ik ga de Heer weer ernstig dienen. Ik heb weer een groot verlangen gekregen om God te zoeken. Ik ben aangeraakt. En nog meer heeft hij geschreven. En dat bemoedigde mij. En ik weet, als ik preek voor gelovigen, dan doe ik dat. Mijn bediening, mijn roeping, mijn bediening is tweeledig geweest. Nu ga je de derde fase in van mijn roeping. De eerste fase van mijn roeping was een evangelist. Mijn hart was alleen maar gericht om zielen voor de Heer te winnen. En ik mocht honderden mensen voor de Heer tot bekering brengen. Ik gebruikte alles. Ik kreeg vandaag weer zo'n verlangen om op straat te gaan staan om te prediken. Nee, ik heb nu een andere roeping. Maar het was mijn heerlijkste tijd. Mijn heerlijkste tijd was op straat. Waar ik ging om zielen te winnen. En ik weet, een van mijn vrienden in de kerk, oudste broeder Ewald Lynch, die was met mij ook bij om die zielen voor de Heer te winnen. Het was mijn heerlijkste tijd in mijn bedieningstijd. Tot God mij riep. Ik was in Amsterdam. Werd ik plotseling geroepen voor die andere bediening. Die andere bediening om tot gelovigen te praten. En mijn eerste preken waren tweeledig in het begin. Het waren bevrijding en het waren heiliging. Mijn eerste 2 preken. Om de gemeente klaar te maken, voor te bereiden. Om tot de gemeente te praten. Bevrijding, dat velen nog bezet waren door occulte machten. En geesten gingen gillend uit in de naam des Heren. Prijs God dat God heeft aangeraakt de mensen. Vandaag gillen sommige mensen nog steeds, maar niet om demonen. Ze gillen omdat ze pijn in hun hart hebben en niet met die pijn kunnen omgaan. Daarom gillen ze. Ze willen die pijn houden, denk ik. Mensen gaan boos op me worden, heb ik al eerder gehoord. Maar je moet echt aan gaan werken, gelovigen. Dat je verlost wordt van die pijn.